Schat, zullen wij iets doen vandaag? Zullen we ergens naartoe gaan? Heb je ergens zin in? Nee, ik wil niks doen vandaag. Ik wil nergens naartoe gaan. Ik heb nergens zin in. Waarom zeg je altijd overal nee op? Echt niet. Dat is echt niet waar. Dat slaat helemaal nergens op. Hallo allemaal, Dutchie Soupy. Het is even geleden dat ik mijn vorige video heb geüpload. En dat is omdat ik het nog rustiger aan moest doen de laatste paar weken. Maar we zijn er weer. En vandaag met een video over ergens, nergens en overal. Waarom maak ik een video over deze 3 woordjes? We weten toch al dat we die gebruiken voor een plaats. Wil je ergens naartoe gaan vandaag? Nee, ik wil nergens naartoe gaan vandaag. Heb je mijn schoenen ergens gezien? Nee, ik heb je schoenen nergens gezien. Wauw, jij hebt zoveel landen bezocht. Volgens mij ben jij al overal geweest. Nee. Ik ben echt nog nergens geweest. Ja, dus hier zie je dat je ergens kunt vertalen naar anywhere or somewhere. Overal naar everywhere. En nergens naar nowhere. Dus we gebruiken het hier voor plaatsen. Maar misschien is je opgevallen dat we in de intro ook zinnen gebruikten waar ergens, nergens en overal niet naar een plaats verwijsden. Schat, zullen wij iets doen vandaag? Heb je ergens zin in? Nee, ik wil niks doen vandaag. Ik heb nergens zin in. Waarom zeg je altijd overal nee op? Echt niet. Dat is echt niet waar. Dat slaat helemaal nergens op. Ja, dus heb je ergens zin in? Nee, ik heb nergens zin in. Waarom zeg je altijd overal nee op? En dit slaat nergens op. Oké, zoals je kunt zien, verwijzen ze nu niet naar een plaats. Dus wat betekenen nu ergens, nergens en overal in deze zinnen? Onderliggend zeggen we hier iets over iets, niets en alles. Heb je ergens zin in? Betekent, heb je zin in iets? Nee, ik heb nergens zin in. Ik heb zin in niets. Waarom zeg je altijd overal nee op? Waarom zeg je altijd nee op alles? Dat slaat nergens op. Nou, dat slaat op niets. Dit is niet letterlijk te vertalen. Dit betekent, it doesn't make any sense. Maar waarom is nu in deze zinnen iets veranderd in ergens, niets in nergens en alles in overal? Wie weet dat? Ja, dat ga ik jullie nu uitleggen. Als je een zin hebt met een werkwoord en een prepositie en je zet iets in de zin, dan verandert iets in ergens. En als je dus een werkwoord hebt met een vaste prepositie met alles in de zin, verandert dat in overal. En hetzelfde voor een werkwoord met prepositie en het woordje niets. Dat verandert in nergens. Als je een zin hebt, wil je iets doen. Dit is een goede, volledige zin. Wil je iets doen? Doen heeft hier geen prepositie. Maar als we gaan zeggen, heb je zin in iets? Ja, zin hebben in, feeling to do like something. Dan hebben we dus in en dan verandert dit in, heb je ergens zin in? Nou, een zin zonder prepositie. Bijvoorbeeld, mijn moeder wil iets met mij bespreken. Dit is een goede zin. Maar als we bespreken vervangen met spreken over iets, dan wordt de zin, mijn moeder wil met mij over iets spreken. Over iets praten, maar door de prepositie over verandert iets in ergens. Mijn moeder wil met mij ergens over
praten. En het laatste voorbeeld voor iets, bijvoorbeeld de man zoekt iets. Dat is een goede zin. Er staat geen prepositie, dus de man zoekt iets. Maar als je naar erin zet, de man zoekt naar iets. Nee, dat kan niet. Dus naar iets verandert in ergens naar. De man zoekt ergens naar. Dan, als je een zin hebt met een prepositie plus niets of niks in de zin, dan verandert het dus in nergens. Ik wil niets doen. Perfecte zin. Ik heb zin in niets. Ik heb nergens zin in. Wat anderen van hem denken, dat doet hem niets. Dit is een goede zin. Er staat geen prepositie, dus het doet hem niets. Het maakt hem niets uit. Want de man schaamt zich voor niets. Nee, dit klinkt niet goed. Voor niets wordt nergens voor. De man schaamt zich nergens voor. En de laatste. In een museum mag je niets aanraken. Je mag aan niks zitten. Ja, zitten aan iets is betasten. Nu zit ik aan mijn haar. Ik zit aan mijn schouder. Dus ik raak het aan. Ik betast het. En in een museum mag je aan niets zitten. Nee, aan niets wordt nergens aan. Je mag nergens aan zitten. Juist. De laatste nu is prepositie plus alles wordt overal. Waarom ben je over alles zo negatief? Waarom ben je overal zo negatief over? Ja, dus waarom ben je over alles negatief? Dat kan niet. Waarom ben je overal? Dus alles wordt overal. Waarom ben je overal zo negatief over? Waarom zeg je op alles nee? Op alles wordt overal. Waarom zeg je overal nee op? Wauw, Maria kan alles. Zij is goed in alles. Nee, goed zijn in, dus in alles wordt overal in. Maria is overal goed in. En de laatste, de oude man vindt alles vervelend. Ja, vervelend vinden, geen prepositie. Hij vindt alles vervelend. Hij ergert zich aan alles. Ergeren aan alles. Hij ergert zich overal aan. Juist. Oké, dit waren alle voorbeelden. En misschien wil je nog meer voorbeelden zien en een beetje oefenen. En dat kan op mijn Patreon pagina, want daar heb ik voor mijn patrons nog extra materialen geüpload. En voor hier een beetje huiswerk. Ik geef jullie 4 zinnen. En jullie moeten kijken of die zinnen al goed zijn of dat ze herschreven moeten worden. Ja, nummer 1. Heb jij iets geleerd vandaag? Is die zin goed of niet? Heb jij iets geleerd vandaag? Nummer 2. Ben jij bang voor iets? Is die zin goed of niet? Nummer 3. Die man lacht om alles. Klopt die zin? En nummer 4. Ik schrik van niets. Is die zin goed of niet? Ik schrik van niets. Nou jongens, ik wens jullie natuurlijk vandaag weer een fantastische dag. Als je nog niet bent geabonneerd op mijn kanaal, maar je wilt wel meer Nederlands leren met mij, abonneer je dan nu. Als je deze video leuk vond, geef hem alsjeblieft een like, want zo help je mij en mijn kanaal om te groeien.
En verder wens ik jullie natuurlijk allemaal weer een fantastische dag. Ik zie jullie heel gauw in de volgende video. Doei!